Dames en heren, goedemiddag. We zijn heel blij dat u hier met z'n allen aanwezig bent tijdens Monumentendag. Er is een heleboel te doen vandaag en toch bent u met een heleboel mensen hier in de kerk. We zijn daar heel erg blij om. Mijn naam is Ab de Korte, ik ben de voorzitter van de stichting Behoud Lekker Kerken, het prachtige draaiorgel hier achter ons. En tijdens dit concert draait alles om dit orgel. Een groot aantal van u zal in de krant gelezen hebben dat er een benefietconcert is georganiseerd. Ik ga u uitleggen hoe dat allemaal tot stand is gekomen. Allereerst, u heeft voor zover ik zie bijna allemaal al een programma. En het programma begint dat er medewerker is verleend. En dat klopt, maar er ontbreekt één naam aan natuurlijk. Uiteraard John van Kleefwijk-Gouda die gaat zingen. Christian Engelsen en zijn vrouw die zullen het Moreau-orgel bespelen. Ik zelf zal met het draaiorgel samen met Ries van Beek gaan draaien. Maar die nog niet op het programma staat, zonder hem is het natuurlijk niet mogelijk. Dat is Mr. Draaiorgel in Gouda, samen met zijn vrouw Riet. Die hebben, zoals velen van u weten, een bedrijf met draaiorgels. Het is een draaiorgelbouwer, stemmer. Hij heeft de Lekker Kerken voor ons gerestaureerd. Het is een hele goede draaiorgelnoteur. Heel veel muziek van vandaag komt ook van zijn hand. En het is een beetje vervelend dat hij niet op zijn eigen uitnodiging staat. Maar ik wil toch vast zeer zeker ook aankondigen Adrie en Riet Vergeer. Ze zitten hier achter. Een applaus wat ze zeer zeker verdienen. En we hebben vandaag een benefietconcert. Men is gewend bij concerten dat het allemaal heel strak en georganiseerd naartoe gaat. De organist die speelt, dan wacht ik tot het volgende nummer. Wij zijn de mensen van de straat. We houden van veel actie en veel waardering. U mag uw waardering laten blijken. Als u wilt klappen, zijn we alleen maar heel erg blij en worden we misschien nog enthousiaster. We gaan zo dadelijk met het concert beginnen. Ik ga u toch iets vertellen over hoe dit tot stand is gekomen. Het ging heel erg goed met het draaiorgel. Het ging geweldig, hij is gerestaureerd, hij is op een wagen gezet en we konden concerten geven. We hadden een sponsor, een groot bouwbedrijf uit Wassenaar, en die sponsorde voor ons het hele vervoer. Hij heeft een hele mooie aanhanger voor ons gekocht, zodat we hem achter de auto konden hangen. We mochten de auto lenen. Hij heeft alle onkosten altijd betaald. Tijdens de recessie ging het al wat minder. Het werd al wat moeilijker. Maar tot overmaat van ramp. Een aantal maanden geleden is er ingebroken in dat bedrijf. En de complete inventaris is meegenomen. Waaronder de aanhanger met een grote shovel erop. En dientengevolge hebben wij geen vervoer meer voor dat prachtige orgel. En we kunnen bijna nergens meer heen. En de centjes zijn een beetje op. En dat was een beetje een droevig verhaal. Onze secretaris, meneer Smeelen, die was in Gouda op een evenement. En daar kwam die Marianke Peters tegen van de Goudse Post. En deze dame zegt, dit is toch wel hartstikke zonde. En kunnen we niet wat voor jullie doen? En vandaar, dat ze heeft een aantal stukjes in de krant geschreven. En vandaar dat er dus nu een benefietconcert is georganiseerd. En we hopen dat we u met z'n allen zo enthousiast kunnen maken dat we straks nog even bij u langs mogen komen en dat u misschien ons wil helpen om bijdrage te leveren zodat wij weer vervoer kunnen regelen voor onze prachtige orgel. Daarbij is medewerking verleend door het kerkbestuur van de Sint-Jan. Die hebben gezegd, nou jullie mogen tijdens Monumentendag de kerk gebruiken. De medewerking uiteraard Christian Engelsen, hij staat daarboven op het prachtige Moreau-orgel. Zijn vrouw staat er ook, Anneke. Die doet daar kwartier. Die is vast gezien. En ja, dames en heren, dan is er nog een hele speciaal. Oh, daar is Christian. Deze is mijn voorbaan alvast voor jullie. Heel hartelijk dank dat ook jullie je medewerking verlenen. En dan is er nog een vrij bekende Gouwenaar. Hij heeft vroeger ooit het orgel zelf geëxploiteerd. Hij heeft er ook een aantal boeken voor geschreven. Er gaat vanavond of vandaag ook een paar arrangementen van hem horen.
En ik wil hem toch ook heel graag aankondigen. Een rasartiest, maar ook een draaiorgel van in hart en nieren. Hij loopt hier in het John van Leef. John, sta je achter. Ik denk dat hij klankenkoorts heeft. Hij is er even niet. Maar u gaat hem zo ongetwijfeld zien en zeker horen. Ja, ik denk dat we overgaan tot het programma, dames en heren. Er zijn een aantal enorme mooie nummers voorgeschreven. Het is namelijk zo, ik kwam een aantal maanden geleden bij het Draaiorgel Museum in Haarlem en daar heb ik een nummer horen spelen. Dat is van origine, is dat een doedelzaknummer. En dat is een verschrikkelijk mooi nummer. Dat is door Jan Kees de Ruiter, een draaiorgelmonteur, op draaiorgelmuziek gezet. En dat is eigenlijk gemaakt voor een heel groot kermisorgel. En ik wilde het heel graag dit orgel hebben. En men wist niet of dat mogelijk was. En daar zijn dus een aantal mensen zich mee gaan bemoeien. En Jan Kees de Ruiter heeft de muziek geschreven. Maar dan ben je er nog niet, dan moet het nog uitgekapt worden. En dat uitkappen, dat kun je niet zomaar even met een machine doen, omdat speciaal dit boek zulke lange noten heeft, dat je zou het hele boek in tweeën splitsen en dan kun je het niet meer spelen. Daar hebben Adrie Vergeer en Rini Govers wat op gevonden, die hebben het handmatig uitgekapt. Dus het is gaatje voor gaatje uit het boek getrapt. Als ik u vertel dat het boek zo dik is, dan kunt u nagaan, dat is weken werk geweest. Wij gaan met dat nummer beginnen. Christian Ielsen heeft daar weer een improvisatie op gemaakt. En die gaat zo dadelijk dat nummer als eerste spelen. En ik vraag u speciaal aandacht voor Christian Ielsen met zijn vrouw Anneke aan de registers. En die gaan beginnen. En als dat klaar is, gaan wij met het draaiorgel ons eigen nummer spelen. En dat nummer is Highland Cathedral. Laten we verwennen vandaag. Heel veel plezier. En we komen straks nog bij u terug. Dank u wel. Thank you.
Ja, dames en heren, een geweldig concert lijkt me zo. Het gaat heel erg goed en we zijn er heel erg blij mee. Ik wil u nog even attenderen op dat van ons orgel en ook van het andere orgel. Daar zijn cd's van gemaakt en die zijn natuurlijk te koop bij de uitgang. Er staat een tafel met twee van onze medewerkers en die zullen we graag ook cd's verkopen. Nogmaals, we hebben de centjes hard nodig, anders kunnen we niet meer met dat mooie orgel op pad. De cd's die gemaakt zijn, dat moet ik nog wel even bij vertellen. Dat is ook een aantal jaren geleden, hebben we een aantal cd's gemaakt. Alleen dat kost ook heel veel geld om die op te nemen. Je moet een nieuw repertoire hebben, je moet boeken maken. Je hebt geluidsmensen nodig, de cd's moeten gemaakt worden, de BUMA-rechten moeten betaald worden. En ook dat hadden wij niet na onze restauratie. En ik moet zeggen, er is een stichting hier in Gouda, de Jacques Bezemer Stichting. En die hebben ons daar enorm bij geholpen. En die hebben ervoor gezorgd dat de hele productie van die cd's voor hun rekening kwam en dat wij die weer mochten verkopen. Daar zijn we natuurlijk heel erg blij mee. Maar inmiddels is er alweer zoveel aan het orgel gebeurd. Het nieuwe repertoire is gekocht, er is een nieuw zeil gemaakt. Er moet onderhoud gepleegd worden. Daarom waren we zo blij met die sponsoring van dat bouwbedrijf. Nou, dat is helaas weggevallen. Maar vandaar dit concept. En we gaan er nu mee door, maar we gaan iets heel apart doen weer. Velen van u kennen misschien al wel het orgelspel van Christian Engelsen. En met name ook zijn fluitenoerspel. Dat zijn hele korte, kleine melodietjes. En die worden nu afgewisseld. Christian die speelt een fluitenoernummertje. En daarna speelt Adrie op het kleine orgeltje, wat hij ook zelf gebouwd heeft, de Harlequino. Speelt hij dat mee. En u denkt, ja, wat een klein ding. Maar u zult zich vergissen, want dat kleine ding is heel veel moois. Het is David en Goliath, maar we gaan kijken wie het gaat winnen. Veel plezier. Daarna speelt Christian Engelsen het largo. En daar ga ik het weer met het orgel ook het largo spelen. Achter elkaar. Veel plezier. Thank you.
een stinkende adem van. Ja, dames en heren, wij gaan even wat anders doen. We gaan, het staat niet in uw programma, maar wij gaan nu een collecte houden om te proberen als eentjes voor onze draaiorgel bij elkaar te krijgen. We krijgen daarvan assistenten van de organisatrice eigenlijk van deze benefietconcert, Marianne Peters van de Gelderse Post. We zijn heel dankbaar dat je dat vroeger hebt willen doen. We zijn heel erg blij dat je erbij bent. En we vinden het een geweldig initiatief. En we hopen, dames en heren, dat u dat initiatief ook wel belonen. Een aantal punten hebben we dat al gedaan natuurlijk. Maar we gaan even collecteren. Ondertussen zal het draaien nog de Lekkerkerk een paar aparte nummers spelen. Excuseer me voor de ademigheid. Maar dat toont aan hoe zwaar dat nog draait. Het allereerste nummer wat we gaan spelen, dat is bekend geworden door Vicky Brown. Maar het is van origine een nummer van Mozart. En het heet Stay With Me Until The Morning. En daarna spelen we een nummer, dat is eigenlijk een Gronings nummer. En dat is een beetje wat populairder. En dat, voor deze keer mag dat in de kerk. En dat is het nummer Mien Toetje, een Gronings nummer. Dat is ooit eens gemaakt voor, als eerbetoon aan Romke de Waard. En Romke de Waard, dat is een man die in de orgelwereld, met name in de draaiorgelwereld, heel bekend is. En hij heeft onder andere het melodietje gemaakt wat op het carillonnetje gespeeld wordt. Maar daar kom ik straks nog op terug. We gaan nu eerst een paar nummers draaien. Arthur, helemaal goed jongen, mag ik het heel even afmaken. Dat is onze vriend Arthur, komt regelmatig kijken. En we zijn blij dat hij erbij is. We gaan nu beginnen, dames en heren, met Stay With Me Until The Morning. En ondertussen wordt het gecollecteerd. Ik zie u zo dadelijk terug.
dames en heren. U applaudisseert ook voor uzelf. We zijn heel erg blij met uw gift. We zijn eigenlijk nu al ontroerd van het enthousiasme waarmee u gereageerd hebt. We zijn er heel, heel erg blij en zelf dankbaar voor. Ik wil nog heel even terugkomen op daarnet, op het concert van Christian met Adrie Vergeer. Met een klein orgeltje. Ik had het over David en Goliath. Ik denk dat u het met me eens bent. Ook in de Bijbel heeft David Goliath verslagen. Nu niet, dus ze zijn zeer aan elkaar gewaagd. Maar wat David in zijn slinger had, Adrie Vergeer, die hebben er ook een. Laten we eerlijk wezen. We gaan nu iets heel anders doen, dames en heren. Ik heb het net al aangekondigd. Het is vrij bijzonder. Maar 40 jaar geleden, toen Adrie Vergeer bezig was. Hij heeft ook zelf in een band gespeeld en een beetje muziek gemaakt en gedaan. En hij had een liefde en dat was de draaiorgels waar hij altijd, ook als klein jongetje, al achteraan liep. Bijvoorbeeld hier achter de Lekkerkerken. En hij heeft zich de manier van muziek maken voor draaiorgels ook eigen gemaakt. En een van de eerste nummers, of eigenlijk het eerste nummer, wat hij gemaakt heeft voor een draaiorgel op de Lekkerkerken, dat was White Shade of Pale van Procol Harum. En dat is eigenlijk een popnummer. En we spelen het nog regelmatig. En dan zeggen de mensen, wat is dat mooi. Nou, er is nog een, iemand heel erg begaan met het draaiorgel. Dat heb ik net ook al gezegd. Dat is John van Kleef. Die heeft vroeger zelf het orgel hier in Gouda een tijd geëxporteerd. Is ook een hele goede muzikant. En hij kan draaiorgelboeken noteren. Dus je zult straks nog een paar nummers van zijn land horen. Ze hebben dat White Shade of Pale hebben ze opnieuw op een draaiorgel gezet. Maar dan op een dusdanige manier dat erbij gezongen kan worden. En dat gaat nu gebeuren. Allereerst, dat is de bijkomende bijzonderheid, heeft ook Christian Engelsen dat nummer ingestudeerd. En die heeft er een hele eigen interpretatie aan gegeven. En wat we nu gaan krijgen is dat eerst Christian Engelsen samen met zijn vrouw, die moeten we niet vergeten, die staat aan de registers. Het orgel gaat bespelen en die gaan ze White Shade of Pale spelen. En daarna komt John van Kleef, hij staat hier achter. We waren David White, maar hij was terug naar de 60's. En we hebben hem er weer uitgeklokt. En hij gaat zo dadelijk voor u zingen bij het orgel. Heel veel plezier bij White Shade of Pale van Procol Harum. Allereerst door Christian Engelsen op het orgel.
Thank you.
Nou, ik had niet te veel kunnen denken. Rob Sonnie. Ja, dames en heren, we zijn bijna aan het eind, maar nog niet helemaal. Het hangt een beetje van nu af natuurlijk. Achter elk concert zit heel vaak een toegift, maar het hangt af van het enthousiasme van het publiek. Maar ik wil van deze gelegenheid toch even gebruik maken. Er komt in ieder geval nog één nummer in het programma. Ik wil toch even gebruik maken van de gelegenheid om met name allereerst natuurlijk u nogmaals te bedanken voor uw hartelijke giftjes. En we zijn heel erg blij. Ook bij de uitgang, daar staat toch iemand voor degene die later binnengekomen zijn en toch nog ons zouden willen helpen. We zullen er heel, heel erg blij mee zijn. Ik wil allereerst het kerkbestuur bedanken dat wij gebruik mochten maken van deze dag in deze kerk. We zijn er heel erg blij mee. Heel erg dank u wel. Ik ga het zo dadelijk als het nummer is afgelopen. Christian Ingelsen die gaat het voorspelen. Dan ga ik het nummer spelen. Komen Christian en zijn vrouw naar beneden. Want ook die verdienen een heel erg applaus. En toch van deze plaats af ga ik jullie alvast bedanken voor je vrijwillige medewerking. We zijn heel erg blij mee. Christian, dank je wel. John van Kleef wil ik natuurlijk bedanken voor zijn inzet en het mooie nummer. En uiteraard de familie Vergeer, Adrie en Riet. Ja, ik ken ze natuurlijk heel goed, maar wat die voor onze stichting betekenen, ze zijn goud waard. Evenals mijn collega's, medebestuursleden en vrijwilligers van de stichting. Ik ben er heel erg blij mee. We proberen dit mooie orgel zo lang mogelijk op straat te houden en zo vaak mogelijk voor u te spelen. En ik spreek hier dan ook de wens uit. Eigenlijk zouden we vandaag geassisteerd worden bij het collecteren door het gemeentebestuur. Maar die hadden toch andere belangen. De burgemeester, onze nieuwe burgemeester, die zou hier vandaag zijn. Maar die moest helaas weer weg. Dus dat is heel erg jammer. En toch spreek ik de hoop uit. Want ik vind, dit is een monument. Dit is een orgel. Dat is al jaren dag bekend in Gouda. En wat zou er nog mooier zijn dat die op kerstavond onder de boom het Highland Cathedral zou spelen. Of voor mij wordt het nummer wat nu komt. Christian Ingelsen gaat het voor u voorspelen. Maar het is een nummer wat thuis hoort op dit orgel. En het orgel hoort in Gouda en hij hoort dus eigenlijk ook op Kaarsjesavond onder de boom. Deze wens hoop ik nog mee te geven aan het gemeentebestuur en de verantwoordelijke mensen. Ik ga u ook nogmaals heel erg bedanken. Wij gaan afsluiten. Allereerst u met het nummer Halleluja. Gespeeld door Christian Ingelsen en gevolgd door ons orgel de Lekkerkerk.
We zijn er heel erg blij mee. Goede reis, tot ziens.